Dit is Annelies Stoomp. Nou, ik heb 6 weken geleden heb ik een gastric bypass operatie gehad. 4 jaar geleden had ze samen met man Harold als feestduo De Stoopjes een knoeperd van een hit. Als wij in de achtbaan gaan, mag hij toch niet stil gaan staan. Recent heeft Annelies een stoopie bedacht. Een stoopie. Wat is een stoopie? Een half jaar geleden toen ik begon, woog ik 122 kilo. En nu weeg ik bijna 104 kilo. En dat is niet de titel van de nieuwste hit. Dat zijn 3 schijfjes stokbrood met een beleg naar keuze. Maar ik heb ook een stoopie friet. Kan je ook kiezen. Kleine frietjes. En dat speciaal voor mensen die een gastric bypass operatie hebben ondergaan. Een maagverkleining. Ik heb nu samen een nieuwe maag gecreëerd. Heb je nog maar zo'n inhoud. Als een pingpongballetje. Zeg maar. Ongeveer zo. Die nieuwe kleine maag, maagje, die mag meer hebben dan dat ene gezonde blaadje sla per dag. Die mensen hebben natuurlijk ook nog zin in een keer iets lekkers. Hoeft niet altijd gezond, doet niemand. Er zijn maar weinig mensen die altijd maar gezond blijven eten. Dus dan bied ik gewoon een klein portie aan. Dat ze toch nog iets kunnen eten. Wat misschien niet helemaal goed is, maar een beetje. Annelies heeft recht op meer dan een blaadje sla. Ja, vind ik wel. Ja. Ja. Nee, de piton is niet top. Als wij in de achtbaan gaan, mag hij toch niet stil gaan staan. Reddingswerkers helpen mee, zo komen wij er mee. Klaar. Mijn koelkast zien. Ja, toch lekker nou. Frikandellen. Nee hoor. Nee, er ligt niks in. Alleen maar dubbel fris. Optimal en Limera en Smeerkas Light en Amak. Ja, we verder is tomaten. Ja, verder is Giderans. En verder is niks anders. Annelies Stoop van De Stoopjes is een nieuw leven begonnen. Nu is het nog wachten op een nieuwe afgeslankte hit. Met of zonder mayo. Ja, we zijn nog van alles bezig, maar ik zeg er gewoon niks over. Wacht maar even lekker af, want er gaat iets gebeuren, maar ik mag er niet over praten. Waarom niet? Ja. Kijk naar je manager. Ja, dat zeg ik niet. Dat zeg ik niet. Maar er komt iets. Ja, er komt iets heel moois aan, maar ik mag het nog niet verklappen, want het is de verrassing eraf. Zo